Goedenavond. Op de Olympische Spelen wordt Nina Derwaal zesde in de allround finale van het turnen. Jutta Verkest wordt 23ste. Ik wist dat medaille moeilijk ging worden, heel moeilijk. Maar ik wist dat er in dat geval dat er mensen steken zouden moeten laten vallen. En de topgroep heeft het gewoon echt super gedaan vandaag. De Ever Given, het schip dat het Suezkanaal in maart dagenlang blokkeerde, is eindelijk aangemeerd in Rotterdam. Om die laatste persoon toch ook te vinden? Toch wel, ja. Het is even belangrijk als de eerste die teruggevonden geweest is. In Esneu bij Luik is gezocht naar de laatste vermiste na de zware overstromingen. En het percentage covid-patiënten dat overlijdt verschilt nogal van ziekenhuis tot ziekenhuis. Welkom. Geen medaille in de allround finale van het turnen voor Nina Derwaal. Maar ze kijkt vooral uit naar zondag. Dan verdedigt ze haar wereldtitel op de brug met ongelijke leggers, haar absolute specialiteit. Vandaag moest ze vrede nemen met de zesde plaats. Op de brug met ongelijke leggers haalt Derwaal vandaag een iets mindere score dan gehoopt. Het kleine sprongetje bij de landing na haar afsprong kost punten. Amerikaanse Sunisa Lee, haar grote concurrente op de brug, doet het op dat onderdeel iets beter. Zij is trouwens in alle onderdelen sterk, want ze pakt het goud in de allround finale. Dat belooft in elk geval voor de strijd zondag tussen Lee en Derwaal op de brug met ongelijke leggers. Ja, tuurlijk. Het wordt heel spannend en elke wedstrijd moet geturnd worden. De kwalificaties had ik iets meer... Op de teamfinale hadden we dezelfde scoren en vandaag had zij iets meer. Dus het wordt een leuke strijd en ik kijk er gewoon enorm naar uit. Het belangrijkste is gewoon dat ik zondag mijn oefening doe en dat ik die doe zoals ik weet dat ik die kan doen. Straks na dit journaal is er Studio Tokio met daarin meer over het turnen en over de andere prestaties vandaag op de Olympische Spelen. En wij gaan voort met het andere nieuws. In Rotterdam is het reuze containerschip Ever Given vanochtend vroeg aangekomen. Het schip werd wereldberoemd toen het eind maart dwars kwam te liggen in het Suezkanaal in Egypte en het kanaal een week lang blokkeerde. Het Suezkanaal is een van de belangrijkste handelsroutes ter wereld. De blokkade zorgde voor wereldwijde leveringsproblemen. Maar nu is de Ever Given aangekomen op zijn bestemming, de haven van Rotterdam. De Ever Given, wellicht het beroemdste containerschip ter wereld. Met meer dan 4 maanden vertraging is het eindelijk in Rotterdam aangekomen. Ja, ik ben heel erg blij, want het was windkracht 6 vannacht. En een beetje meer wind, dan had hij buiten moeten blijven. De Ever Given liep vast in het Suezkanaal eind maart. Het schip blokkeerde het kanaal volledig. Honderden schepen kwamen stil te liggen. Pas na een week werd het schip opnieuw losgetrokken. Maar dan nog duurde het tot begin deze maand eer het weer werd vrijgegeven. De ruim 11.000 containers worden intussen volop gelost. Typisch Chinese ladingen, van zonnepanelen tot computers, kleding, meubelstukken, alles wat in China gemaakt wordt, de fabriek van Europa. De gedupeerde eigenaars van de goederen aan boord moeten nu, net door die maanden vertraging, ook nog eens extra kosten betalen. Dat is nog een oud zeevaarsrecht. Dat alle ladingbelanghebbenden op een boot, dus degene van wie de goederen zijn, mee moeten betalen aan de schade aan de boot of die de boot heeft veroorzaakt. En dat is nu aan het Suezkanaal. Het is heel vervelend en de frustratie is ook groot als we daar met onze klanten over praten. Die snappen het bijna ook niet, van we hebben problemen en nu mogen we bijbetalen. De Ever Given heeft intussen best heel wat bekijks. Ja, we waren in de buurt op vakantie dus, en we hoorden dat hij binnenkwam, dus kwamen we even kijken. Ja, en wat vindt u ervan? Ja, mooi hè. Groot. Jens Frans in de haven van Rotterdam, goedenavond. Ja, kan je eens uitleggen, een week na het incident was het schip los, maar dan is het toch pas 4 maanden later ter bestemming. Hoe kan dat zo lang duurt?
Wel, toen het schip werd losgetrokken in het Suezkanaal, heeft het eigenlijk nog lange tijd aan de ketting gelegen in een Egyptische haven. En dat heeft er natuurlijk alles mee te maken met die enorme economische schade die geleden is, ook door Egypte, want die krijgen tolgelden. En dan is er een stuk onderhandeld met de eigenaar van dat schip. En die hebben dan een vorm van losgeld betaald, zodanig dat dat schip dan opnieuw kon verder varen. En dat is gebeurd begin deze maand. Maar dan nog is hij eigenlijk op een slakke gangetje naar hier gegaan. Ik laat mij vertellen, een schip van deze orde vaart normaal zo'n 24 knopen, dat is 50 km per uur. Deze Ever Given heeft het aan een slakke gangetje van 9 knopen gedaan. Ja, dat is zoiets als 16, 17 km per uur traag fietsen eigenlijk. Hè. En dat heeft natuurlijk te maken met die mogelijke averij die dat schip heeft opgelopen, waardoor men het zachtjes aan heeft gedaan. Ja, mogelijke averij, zeg je. Het schip wordt dan nagekeken, veronderstel ik? Maar het schip op dit ogenblik, en je kan dat ook zien achter mij, wordt nog volop gelost natuurlijk. 11.000 containers. Het grootste deel daarvan is voor de Duitse markt, voor de Nederlandse markt. Die worden nu gelost. En de bedoeling is dat het schip nadien dan uiteindelijk binnen een week of twee in een Noord-Franse haven gaat binnengaan. En daar zal het in een droog dok uiteindelijk hersteld worden. Maar op dit ogenblik is het vooral proberen zo snel mogelijk die containers ervan te krijgen. Want ja, je hebt natuurlijk die duizenden mensen, die duizenden eigenaars, bedrijven die allemaal aan het wachten zijn op die goederen. We weten dat daar ook een aantal Belgen bij zitten die goederen hadden besteld. En een aantal van hen, ja, die konden zelfs niet wachten. En die hebben uiteindelijk nieuw materiaal gekocht. Laten we heel even kijken naar zo'n getuigenis. Dankjewel, Jens. Een keer, jonge dame. Trapt een keer achteruit dat ik het zie. Jean-Pierre verhuurt al go-karts van toen hij 14 jaar was. Bij zijn winkel aan de Zeedijk in Zeebrugge had hij dit jaar nieuwe grote plannen. Starten met een eigen strandbar. Ik had een moderne strandbar besteld. Plaatsen op het strand, stekker insteken, starten. Maar die is spijtig genoeg niet op tijd geleverd. Hoe komt dat? Die zat op dat fameuze schip die het Suezkanaal geblokkeerd heeft. En die is nu gelukkig toegekomen in de haven van Rotterdam. Maar Jean-Pierre gaf de strandbardroom niet op. Hij kocht een container en maakte er zelf een bar van. Leg eens uit, Jean-Pierre, hoe dat deze strandbar verschilt met die die je besteld had. Dus de oorspronkelijke strandbar is ongeveer een halve meter, 55 centimeter breder. En in de hoogte is hij 40 centimeter hoger. Dan konden al de frio's erin. Nu heb ik allemaal nieuwe frio's moeten bestellen. De bestelde strandbar komt er wellicht in oktober aan. Welkom, welkom in Zeebrugge zou ik zeggen. Ondertussen loopt de rekening op. 15.000 euro voor de strandbar die nu in Rotterdam staat en 6.000 euro voor wat hij zelf in elkaar knutselde. Ik heb namelijk een contract met een Nederlandse firma. En ja, dat is koffie te kijken. 3/4 van die som is al betaald en ja, dat is afwachten. En gaan zij dit ook compenseren? Dat weet ik niet. Hopla. Wat dat ons betreft is de eerste vermiste en de laatste zijn die evenwaardig. En is het even belangrijk om die eerste terug te vinden als dat het belangrijk is om die laatste ook terug te vinden. Daarom is de hele dag in Esneu, in de buurt van Luik, gezocht naar de laatste persoon die nog vermist wordt na de overstromingen in de regio. Een man van 72. Een team van hondengeleiders en het slachtofferidentificatieteam speurden de oevers van de Oerte af, maar zonder resultaat. Gisteren werd in Tro nog het lichaam gevonden van een man uit Verviers. En daarmee zijn er officieel 38 doden nu. Het is Bones. Bones. Bones, ja. Bones, is dat een verwijzing naar... Botta, ja, inderdaad. Er rust veel verantwoordelijkheid op de schouders van Bones. De Springer Spaniel is gespecialiseerd in het speuren naar menselijke resten. En het team wil liefst vandaag nog de laatste vermiste terugvinden. Een man van 72, wiens vrouw al eerder werd gevonden. De vrouw is op 150 meter teruggevonden van de plaats waar ze het water in gesukkeld zijn. En jullie hopen nu nog antwoorden te kunnen geven aan de rest van de familie? Wij hopen de zoon, de vader, terug te kunnen brengen. Ja, rustig. Kan Bones ook goed ruiken als er water is of is dat een beperking? De lucht van de ontbinding moet vrijkomen. Dus als er gasvorming is of ontbindingsgeuren die een weg vinden door het water en aan het oppervlakte verschijnen, dan zal hij reageren.
Het is sowieso erg moeilijk zoeken hier, want door de kracht van het water liggen de oevers vol met allerlei soorten afval. Als dat bloed is, dat is ook een referentiegeur. Dus in Zonden hebben twee referentiegeuren, dat is menselijke ontbinding, enerzijds en anderzijds bloed. Het team speurt vandaag een afstand van 12 kilometer af langs de oevers van de Oerthe. Als ik de omvang van de ravage zie en alle brokstukken, is er dan een kans dat jullie die man nooit gaan terugvinden? Ik vrees dat die kans reëel is, dat we de kracht van het water misschien onderschatten en dat een van de gevolgen daarvan zal zijn dat er misschien een lichaam niet zal teruggevonden worden. Fred. Ja. Maar elke vermiste heeft een naam en een familie, dus blijft het team onvermoeibaar verder zoeken. Al is de situatie voor hen ook nieuw, een ramp van deze aard hebben ook zij nog nooit gezien. Als je op het terrein komt en je ziet wat er allemaal beschadigd is en welke kracht dat het water heeft gehad, ja, dan is dat toch wel indrukwekkend. Dit in België denk ik niet dat we ooit meegemaakt hebben. Wat is jullie drijfveer om te blijven zoeken? De hoofdreden dat wij onze inspanningen verder zetten, is omdat wij zekerheid willen bieden aan de nabestaanden, in dit geval de zoon van de vermiste persoon. En nog door de wateroverlast. Spoorwegbeheerder Infrabel staat de komende weken voor een enorme opdracht. 10 spoorlijnen in Wallonië zijn onbruikbaar na de overstromingen en moeten hersteld worden. Sommige spoorwegbermen zijn gewoon weggespoeld. Onze ploeg ging kijken in Mont-Saint-Guibert op de lijn Brussel-Namen, die nu dus ook onderbroken is. Geen treinen op de lijn Ottigny-Namen, want in Mont-Saint-Guibert is er zware schade na de wateroverlast. Bermen zijn hier weggespoeld. Tous les caniveaux en fait qui normalement soutiennent les câbles ont été emportés par le glissement de talus. On voit vraiment que tout ce massif s'est laissé aller avec les arrivées d'eau. On n'a plus de problème d'instabilité, mais il faut reconstruire toute l'assiette de la voie. Dikke rotsblokken uit Frankrijk en Luik verstevigen de berm. Deze lijn zou eind augustus opnieuw open moeten, maar dat is nog onzeker. Infrabel heeft een timing opgesteld. 2 augustus, 9 augustus en 30 augustus zijn deadlines voor opening van lijnen. Er wordt 7 dagen op 7 en 's nachts gewerkt. Maar vermoedelijk komt er hier en daar toch vertraging. We gaan ons niet te veel uitspreken over een timing en stapje voor stapje de werken realiseren zoals we kunnen. Want afgelopen weekend, door de extra regenval in Dinant en op andere locaties, bemoeilijkt dat natuurlijk opnieuw de situatie. 200 meter verder is de herstelling heel complex. Hier stroomt een rivier onder de hoge spoorwegberm. Het hoge water heeft heel de berm 15 meter hoog instabiel gemaakt. Boven zijn er scheuren. Hier kan nog lang geen trein overrijden. Il a fallu nettoyer évidemment tous les talus qui vont être traités et qui vont être stabilisés via un enrochement. Enrochement qui aura une hauteur d'environ 15 mètres. Hier is vooral de toegang tot de plaats heel moeilijk. Eerst moeten alle bomen over de volledige berm gekapt worden. En daarna zullen alle machines en rotsblokken door de rivier, door de tunnel aangevoerd moeten worden. En dat is niet simpel. We zitten natuurlijk in een groene omgeving, dus het is heel moeilijk om dus die toegankelijkheid te realiseren. Dus stapsgewijs gaan we dus een heropbouw doen van dus de spoorwegberm. Alles in functie van stabiliteit eerst en dan natuurlijk van de veiligheid. In Waals-Brabant in Waver blijft het pretpark Walibi nog zeker 2 maanden dicht. Ook daar vanwege herstellingswerken. Walibi stond urenlang helemaal blank door de overstromingen toen de Deile buiten haar oevers trad. Heel wat attracties liepen schade op. Walibi stelt alles in het werk om zo snel mogelijk weer bezoekers te ontvangen, maar dat zal pas ten vroegste in oktober weer mogelijk zijn. In Limburg kunnen voetgangers en fietsers opnieuw een veerpont gebruiken om de Maas over te steken. De 3 veerponten van Ophoven, Rotem en Uikhoven zijn weer in de vaart. Voor €1,20 kunt u naar de andere oever. Vooral voor het toerisme zijn de veerponten belangrijk, want ze verbinden de grote fietsroutenetwerken van Belgisch en Nederlands Limburg. Wij staken de Maas over in Rotem in Dilsen-Stockum. Charmant is het zeker wel. Je luidt de bel en de veerman weet dat je over wil. Vanaf vandaag zijn de 3 veerponten op de Maas voor voetgangers en fietsers weer in de vaart. Ik maak een rondje van zo'n 100 kilometer en dan ga ik altijd over deze veerpont of de ene verderop, maar die is momenteel kapot. De aanlegplaats van het autoveren iets verderop is zwaar beschadigd en zal nog een hele tijd stil liggen. Maar toeristen zijn wel blij dat deze kleine veerponten al varen. Ik kom iedere dag kijken.
iedere dag kijken naar de hoogte van de Maas, dat is dagdagelijks. Ik moet een fietsroute hebben en ja, dan is het. Zo doe ik dat. En nu kunt u weer naar de Nederlandse kant? Nu kan ik weer naar de Nederlandse kant, ja. De veerman vreesde even dat hij zijn pont kwijt was met de wateroverlast. Het is kantje boord geweest. Want die boshout die had hier voor het stijgen gelegen. En op een gegeven moment één balk ervoor, één boom. De tweede erop, de derde op het pontje. En toen stond het hele pontje omhoog. Op de oevers wacht nog een hele hoop werk. De Maas heeft een gigantische hoeveelheid materiaal meegesleurd. Tonnen afval liggen aan de kant. Dit weekend wordt een opruimactie gestart. Heel veel, ja, heel veel. Heel veel koelkasten en van alles en nog wat. Portieren van auto's, ja, veel hout, heel veel hout. Ja, u ziet het hier ook. Maar de charme van varen met een veerpont blijft helemaal overeind. Ik vind het ook een beetje romantisch, een beetje terug in de tijden. We blijven in Limburg, want door de extreem hoge waterstanden van de voorbije weken is daar veel vissterfte. Vissen uit rivieren en meren zijn in ondergelopen weilanden beland, maar kunnen daar niet overleven. Dat is vooral in Halen en in Lummen het geval, in de weilanden rond de Demer en het Schulensmeer. Vissers noemen het een ecologische ramp en proberen nog te redden wat er te redden valt. Ja, heel goed. Ja. Goed. En hier op deze laagte nog goed. In deze ondergelopen weilanden zijn honderden vissen vast komen te zitten na de overstromingen. Deze vissers proberen ze te redden. De bedoeling is dus dat wij die vissen gaan wegvangen hier, omdat ze anders geen overlevingskansen hebben. Ja, hier dacht ik ook net ene gezien te hebben. Want door het zuurstoftekort in het water komen de vissen in ademnood en sterven ze. Ze scheppen hier dan ook meer en meer dode vissen op. Ja, het stinkt ook, hè. Het gras, wat dus normaal in de weide staat, is hier aan het rotten. En daardoor krijg je zuurstofloos water. Hè. Dat ruik je ook, hè? Dat ruik je ook, inderdaad, ja. Meer dan duizenden kilo's vis zijn ze hier nu kwijt. En het duurt zeker nog 10 jaar voor ze opnieuw het aantal vissen halen van voordien. Dit is echt niet interessant. Dat gaat over tonnen. Als ik nu zeg 50 ton, dan kan ik er even goed 50 naast zitten. Dit zijn ecologische rampen. Zo verliezen ze grote snoeken en meervallen. De karpers doen het beter. Dat zijn de vissen die we het vaakste terugvinden op het moment. De rest van de vis vinden we meer en meer dood. Dus ik denk dat de karpers nog het sterkste zijn op dit moment. En dat we daar er nog een paar van kunnen vinden. We gaan te voet naar het Schulensmeer. Maar we gaan wel een beetje moeten doorstappen. Want de vissen die het wel halen, worden snel weer overgezet naar het Schulensmeer, waar er meer zuurstof is. Zoals deze, die zal wel snel weg zijn. Die gaat al sneller weg zijn. Dat is fijn om de vis terug te zijn. Landbouwbedrijven in de buurt van de 3M-fabriek in Zwijndrecht hoeven voorlopig geen bijkomende maatregelen te nemen om hun vlees, melk en eieren te mogen verkopen. Het Federaal Voedselagentschap analyseerde stalen van landbouwbedrijven in een straal van 15 kilometer rond de fabriek op de aanwezigheid van PFAS. Dat zijn chemische stoffen die schadelijk kunnen zijn voor de gezondheid. De gevonden waarden zijn volgens het Voedselagentschap geruststellend en dat is goed nieuws. We hebben nu gezien dat voor de voedingsproducten vlees, melk en eieren dat er geen PFAS-verontreiniging in vastgesteld wordt. En dat maakt dus dat we kunnen stellen dat die voedingsproducten veilig zijn voor consumptie. Daarnaast zal er een verdere campagne nog gebeuren. Enerzijds om de achtergrondwaarde te meten. We gaan kijken op andere regio's in Vlaanderen of we vergelijkbare of lagere waarden nog meten. En ook voor groente en fruit zullen nog bijkomende metingen gebeuren. Wij zijn de mascotte van het speelplein. Ja. En wij zorgen ervoor dat de kindjes altijd een leuke tijd beleven hier. En we geven heel veel knuffels. Ja, heel veel knuffels, Maria. Oei, hier zijn we toch een knuffel. Knuffel. 39.000 animatoren zijn deze zomer in Vlaanderen vrijwillig of tegen een kleine vergoeding aan de slag om kinderen een fijn zomerkamp of speelplein te bezorgen. Op de dag van de animator wordt hun inzet in de bloemetjes gezet. En dit jaar gaat bijzondere aandacht naar de co-animatoren.
Dat zijn jongeren met een verstandelijke beperking die kleine taken opnemen, maar zo wel een grote meerwaarde betekenen voor de groep. Wat is er? Helemaal niks? Ga dan maar eens bij de maat. Sorry, tot straks. Ben speelt de rol van strenge drillcoach op de Olympische Spelen, het kampthema bij Spelen wij in Haag. Hij heeft een mentale beperking en is hier al 3 jaar co-animator. Ik ben hier eigenlijk aan het opletten op de kinderen, dat ze veilig op het springkasteel hier spelen. Dus als er een ongeval gebeurt of een kindje is aan het halen, moet ik wel gaan. Net zoals Ben hebben in Vlaanderen al 150 andere jongeren met een beperking hun brevet gehaald als co-animator. Voor de speelpleinwerking is dat een grote meerwaarde. Meehelpen knutselen aan de knutseltafel, ook activiteiten organiseren, mee kampen helpen bouwen in de bouwhoek. Maar nooit krijgen ze de eindverantwoordelijkheid over een groep kinderen. Ze nemen altijd een aantal deeltaken op. Dat is sowieso een voorbeeldfiguur, dus nu is dat geweldig dat dat ook kan zijn met een jongere die een speciale nood heeft, want dat is ook gewoon in de diversiteit, in een diverse samenleving is dat ook gewoon een feit dat er ook gewoon mensen zijn met speciale noden. Hij is heel lief en grappig. Als we merken dat kinderen niet zo enthousiast zijn of zo, dan ben jij heel makkelijk om gewoon, mee te beginnen spelen. Dan gaan de kinderen automatisch met je mee. Herken je je daarin? Ja, eigenlijk wel. Ja. Eigenlijk wel. Ja, zegt de meisje tegen mij. Het is wel makkelijk. Altijd die magie hier. We creëren hier letterlijk magie. Goed nieuws voor het mentale welzijn. Vanaf 1 september wordt een bezoek aan de psycholoog goedkoper. Een sessie kost dan nog €11. Nu is dat minstens €50. De federale overheid komt fors tegemoet, want terwijl de patiënten heel wat minder betalen, zullen de psychologen er meer aan verdienen. En dat zal dan ook meteen de lange wachtlijsten bij psychologen inkorten. Dat zegt Koen Lowet, de gedelegeerd bestuurder van de Vlaamse Vereniging van Klinisch Psychologen. Wel, een van de redenen waarom we vandaag toch lange wachtlijsten hebben in psychologenpraktijken, is omdat psychologen maar voor een beperkt aantal uren in hun praktijk werken. Het was financieel niet haalbaar om een voltijdse praktijk uit te bouwen. Met deze financiering is dat wel mogelijk en verwachten we eigenlijk ook dat veel collega's ervoor zullen kiezen om meer uren ter beschikking te stellen in hun praktijk, waardoor dat de capaciteit in de eerste lijnzorg hopelijk zal toenemen en we dus meer mensen gaan kunnen helpen. De overlevingskansen van een COVID-patiënt die op intensieve zorg belandt, verschilt nogal van ziekenhuis tot ziekenhuis. Zo berekende Vlaams parlementslid Lorin Parijs van N-VA dat op de afdelingen intensieve zorg in Vlaanderen 3 op de 10 COVID-patiënten overleden zijn. In Wallonië en Brussel waren dat er 4 op de 10. Hij vraagt een onafhankelijk onderzoek. Het zijn gevoelige cijfers. Volksgezondheid wilde ze lang niet vrijgeven omdat je volgens hen snel foute conclusies kan trekken. Maar het verschil tussen intensieve diensten om COVID te overleven is soms groot. De cijfers zijn wat ze zijn. Hè. Dus ik denk als je kijkt dat bijvoorbeeld in Henegouwen de mortaliteit 5 keer hoger is dan in Vlaams-Brabant, ja, dan kan je daar niet onderuit dat dat een groot verschil is en dat wij vragen voor een onafhankelijk wetenschappelijk onderzoek. Op een kaart ziet dat er zo uit. Op de intensieve diensten in Oost-Vlaanderen, Vlaams-Brabant en Limburg zijn het minst van de opgenomen COVID-patiënten overleden. In Henegouwen, West-Vlaanderen en Luik verhoudingsgewijs het meest. De rest zit daartussenin. Waar die verschillen vandaan komen, is onduidelijk. Alle ziekenhuizen in België zijn daar bekeken in die cijfers. Daar is geen correctie gebeurd voor hoe ernstig ziek waren die mensen, hoe was hun gezondheidstoestand op voorhand, was dat ziekenhuis overbelast of niet. Dus dat weten we eigenlijk niet. Maar wij hebben ook een analyse gedaan van de eerste golf en daarin zagen we duidelijk welke lijn dat je ook trekt, Vlaanderen, Wallonië, grote ziekenhuizen versus kleine ziekenhuizen. Er zitten grote verschillen tussen individuele ziekenhuizen onderling. Waar wel consensus over is, dit moet verder worden onderzocht. Het is goed om die omstandigheden te onderzoeken en zo naar verbeterpunten te werken. En zeker moesten er ziekenhuizen tussen zitten die ja, negatief eigenlijk outliers zijn, zoals we dat statistisch noemen, om dan daar te gaan kijken van kijk, wat is daar aan de hand? We stellen ons de vraag of het niet verstandig zou zijn om die zorg te concentreren rond COVID in een aantal ziekenhuizen die daar dan expertise kunnen rond opbouwen. Wij denken dat dat eventueel een interessante piste is om die volksgezondheid nog beter te maken. De coronacijfers dan, hoe staat het daarmee? Laten we eens kijken. Afgelopen week zijn er elke dag 1472 mensen positief getest op corona. Een kleine stijging van 8% tegenover de week ervoor.
Iedere dag kwamen er ook 32 covid-patiënten in het ziekenhuis terecht. Dat is 17% meer dan een week eerder. Het aantal covid-patiënten in het ziekenhuis bedraagt nu 311. 96 van hen liggen op een afdeling intensieve zorg. En per dag sterven nog 2 mensen aan de gevolgen van het coronavirus. Intussen hebben bijna 8 miljoen Belgen een eerste coronaprik gehad. Dat is bijna 70% van de bevolking. En meer dan 56% is volledig gevaccineerd. Ik heb nog het weerbericht. We hebben vandaag geregeld de zon gezien, al was er ook veel wind. Vannacht blijft het droog met tijdelijk brede opklaringen en minimaal tussen 9 en 14 graden. Morgen af en toe wat regen en na de middag nog altijd kans op een bui. Maximaal rond 22 graden en een strakke zuidwestenwind. Voor het sportnieuws verwijs ik u graag door naar Studio Tokio, dat zo meteen aansluit op dit journaal. Wij openden met de aankomst van het containerschip Ever Given in Rotterdam. Het schip dat dit voorjaar dagenlang het Suezkanaal blokkeerde en nu pas op zijn eindbestemming is. Veel kijkplezier met Studio Tokio en tot ziens. Het is nog een oud zeevaarsrecht dat degene van wie de goederen zijn mee moeten betalen aan de schade die de boot heeft veroorzaakt. En dat is nu aan het Suezkanaal. Maar op dit ogenblik is het vooral proberen zo snel mogelijk die containers ervan te krijgen. Want ja, je hebt natuurlijk die duizenden mensen, die duizenden eigenaars, bedrijven die allemaal aan het wachten zijn op die goederen. Ik had een moderne strandbar besteld. Plaatsen op het strand, stekker insteken, starten. 3/4 van die som is al betaald en ja, dat is afwachten. Met de VRT Nieuws-app heb je altijd betrouwbaar nieuws op zak. Download hem nu gratis.